je opnieuw aan, dan zie je opnieuw aan. Als geen naar mij lief. Gisteren om 3:30 vult de laden te veel bier. Heb ik verteld over oom en over dingen. En daarom staat nou hoes niet. Hij troon in mijn oor gestoken. Want er is wie tussen o en tussen. Ja, la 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 la. Ja, la la la. Oh, ja, la la la. Het komt weer naar dit zakje. En altijd rust in mijn gezicht. Nooit een beetje verleden. Ze hebben van alles en altijd geluk. Ze lopen de handen, ze lachen veel. En met problemen zien ze zo blauw. Wat ze niet snappen, dat is nou veel. Wat ze niet weten, is meer stadion. Het voor zijn leven. Een andere wandelt heel rustig voorbij. En zijn alles vergeven. Hij zet zijn moed en het hebben van mij. Oh ja, toen op jou had gegeven. Niemand die zei wat goed is of slecht. Niemand die het wie verliest of niet. Die komt door de NBO zelf terecht. What